De Friese woningbouwcoöperaties willen net mij betalen om het Vestia debakel. Dat heeft in een brief van minister Spies van Binnenlandse Zaken witte litten. De strop zal uiteindelijk verrekken komen van de huurder. En dat vinden de corporaties onacceptabel. Vestia, de grootste coöperatie van het land, kwam in problemen terug te staan in de derivaten. Want deze financiële producten wordt verzinnen bij een hege rente, maar bij een lege rentestand leveren ze verlies op. En dat verlies komt op een goede 2 miljard euro. Alle coöperaties in ons land moeten er van zo'n 100 miljoen euro opwassen. In Friesland gaat het dan om goed 3 miljoen euro. Ik praat erover met Frans Koijker van Woon Friesland. Meneer Koijker, welkom. Eerst eventjes hoe dat geldt dat je mij betaalt. Maar dat hem toch oud praten als coöperaties? Dat is toch solidariteit onderling? Ja, we zijn als coöperatie solidair onderling. Als iemand een probleem heeft wat echt niet op te lossen valt, dan helpen we elkaar. Maar dat komt zelden voor. Ja. En wat er nu gebeurt is dat er een coöperatie is die onverantwoorde grote risico's heeft genomen. En denkt op dezelfde manier de rekening op die manier bij alle coöperaties neer te kunnen leggen. Je giet alle perken te boet, vind je? Ja, dus dit is echt gedrag wat niet kan. Waar nooit een solidariteitsfonds voor bedoeld is geweest. En ja, toch wordt die rekening bij ons neergelegd en daar balen wij van. Voor BM Deadline, uiteindelijk komt het bij de huurders te landen. Wat zullen de huurders er nou concreet van vernemen? Ja. Vandaag zullen ze er niks van vernemen. De huren gaan niet omhoog of dat soort dingen, dus wat dat betreft een geruststelling. Maar we kunnen als coöperaties daardoor minder investeren in nieuwbouw, in renovatie, verbetering van de energieprestatie. Dus op de duur kun je gewoon veel minder betekenen voor de sociale woningbouw in Friesland. Ja, oké. Nou, intussen heeft de politiek mengt in de discussie. Nee, we kregen een debat in de Tweede Kamer, hoe is de zaak? Bij de bankencrisis, je weet het nog wel, sprong het riek bij. Laten we dat nou net werden van? Wie de vraag gewoon het snitser PvdA Tweede Kamerlid Jacques Monash. De vraag is, en het is niet alleen naar het Rijk, maar ook of de banken hier niet veel te makkelijk wegkomen. En misschien moeten we wel gaan nadenken of het bezit van Vestia in delen moeten gaan verkopen. En dat die opbrengst terugkomt naar de corporaties die nu moeten bijspringen. Dus er zijn echt wel verschillende mogelijkheden nog om te zorgen dat de rekening dan wel van tafel, dan wel veel lager uitvalt dan dat er nu gepresenteerd wordt. Ja, Frans Koijker van Woon Friesland. De politiek mengt hem er nou ook in. Dat is gunstig voor hem, denk ik. Wat verwacht je hem eigenlijk van de politiek of van het Rijk? Nou, in ieder geval wordt de zaak op dit moment tot de bodem uitgezocht. En ik denk als dat duidelijk is, dat men toch nog eens nieuw moet nagaan hoe zit die rekening nou in elkaar. En is het nou terecht dat van die rekening zo'n groot bedrag naar alle coöperaties in Nederland is gegaan. Maar die deal is makkelijk, daar liep je haast net meer onder u te kennen. Nee, maar nu zeg maar de onderste steen boven moet komen, kan het best zijn dat het toch wel helder wordt dat bepaalde partijen er toch meer schulden hadden dan nu verondersteld is. En dat daarom toch die rekening moet worden herzien. Ja, oké. Maar zijn brief die je hem gestuurd hebben aan de minister, denk je dat je het überhaupt nog keren kennen? Nou, ook als ik naar de politiek zie, dan denk ik toch dat er een signaal is afgegeven waardoor mensen toch gaan nadenken van is het nou terecht dat van dit soort gekke dingen in Nederland, dat daar de huurders van sociale huurwoningen in Nederland, dat die daar de dupe van geworden. Ja. In afwachting van dat eventuele keren moeten de huurders dus rekening houden met minder onderhoud, minder renovatie en minder nijbouw? Nee, onderhoud gaat gewoon door. Dus in die zin zullen ze er vandaag niks van merken. Maar als dit zo doorgaat, zullen we op termijn gewoon minder aan nieuwbouw hebben kunnen doen. En is de voorraad sociale huurwoningen in Friesland is dan gewoon slechter geworden in de zin van misschien langere wachttijden of dat soort dingen. Ja, okay. En dat is wat ons dreigt. Meneer Koijker, hartelijk dank voor je komst. Graag gedaan.